Dat de velden van kleur verschitten. Dat de wien gieselje ken. Dat de loft onbiedig en de kieme kleer is. Daar is het ziekje naar een nij verhaal. Waar binnen die mensen niet mooi denken en mooi schreeuwen aan dat verhaal? Het vlakke loon beklimmen, de kop op het meerveld, vooropgaan en richting ziekje in dit schimmergebied. Rimpelingen oer het platteloon. We willen wel vooruit, maar als er dan weer nieuwe ideeën en regels van boeten onvlingen komen, is het mis. En zetten we de hakken in het zon. Hoe kan dat? Moeten we er oors niet zien? Moeten we een andere houding aannemen? Wat is uw perspectief? Er binnen mensen die haar in deze vragen verdiepje, die niet antwoorden ziek je. En er ben ik gewoon die de scheppen al in de groen zet ha. Letterlijk. Blijen. Dwarp aan de Waardkust. Krimpgebied. Werd ze zelfs net zo volle leers van het trouwens. Nee, snap je hem net mooi. Zo. Ze binnen grutsk op het dorp en streek. Op Jon van der Wij, een van de toekste autocrossers van Friesland. Het kwelderlandschap achter de Zeediek. Ze bouwen er zelfs een nieuwe terp. De terp van de toekomst. Nou, zie je, dan op de oude datums op. Maar ja. Oké, maar dan filmen we wel binnen. Jan Venema wie opzichter bij de Longenoorbewinning en is maar zijn die vertelling wel meer dan 600 keer erop uitwest om vrouwjesverenigings- en geerkomsten van dwarpsbelangen op te fleuren. Maar leefde dochter het nog een keer. En ik wil dan eigenlijk maar de namen beginnen. Want Blijen, wij vinden zo'n plak namen hier in heel Friesland, maar die betjutting. Want Blijen heet vroeger Belita. En Belita betjutte plak in het slik. Het is een heel hecht dorp, vind ik. Ja, dat is mijn ervaring. Meestal protte maal qua grote groepen jeugd die het protte maal qua doet. Er is net een hoes te keert meer. Dus dat zou het wel genomen volgens mij. Wij hebben hier een shantykoor gewoon en dat nemen we de slikstappers. Waarom? Nou, daarom. En omdat wij hier dicht bij de zee zijn, dat toch een protte slik is. Hier kom ik de beste hier appeltwaai, hè. Dus dit is blij dan vanuit de loft. Blijen kan model staan voor een dorp dat hem net deel uit bij het predicaat krimpdorp. Want dan ben je een dorp zonder toekomst. Dat bepalen ze zelf al. De toekomst laat het jeder ta, zei het dorpsbelang. Want een paar weken geleden hebben ze €1.000.000 van het waardfonds gekregen om die dream van een terp achter Zeediek echt te bouwen. En dat is toch bouwen aan de toekomst. Hoe zou je het nemen, Matte? Dit gebied is steeds maar uit de zee ontstaan, maar we binnen Trode Zeediek is het eigenlijk dat we afsluiten binnen van de zee, terwijl die een heel grote invloed had in het ontstaan van dit gebied. Dus we zijn van, nou, wij moeten net maar de recht naar de zee, maar we moeten maar ons gezicht naar de zee, we moeten zien wat de zee doet. Nou ja, dit is een terpenlandschap, dus we zeiden, nou, wat zou het nou mooi wezen dat we boeten dieks een terp hebben, dat mensen echt nog weer de kwelders op kennen. Hè? Dus dat ze daarheen herinneren kennen, dat ze dat ervaren kennen. Gewoon dat gebied, want het is natuurlijk een uniek gebied. En nou is het zover dat we eigenlijk bouwen kennen. Als de zintuigen goed hebben, dan kan het lok er goed terug in streamen.
Het gelok van Friesland. Dat ene en eer bij die naar binnen komen is. In het onthoud van die lief taart. Als een theaterzelschap een voorstelling maakt over geluk op het platteland, dan moet er wat mis mee wezen, toch? Dan spreekt dat net vanzelf en moeten we het er dus machinaal over hebben. Het theater gaat maar de voorstelling Het geluk van Friesland bij de Dwarpendel. En vreeg je de mensen daar wat ze gelukkig van worden. Het gelok van Friesland. De van elkaar wijzen als het erop aankomt. Elkaar sopjaan als treest in zwieren tijd. Rummikuppen. Een lege wasmand. Binnenpretjes die worden opgemerkt en zonder woorden gedeeld. Sjongen worden, trog een oor. Ik zocht die. Elkaar uitklaaien maar de eren. Tutsje, strielen, seks in de natuur. Vreeg je een Fries met de lokken van wit. Vreeg je een Fries werd er gelukkig van wordt. Bij het Fries Sociaal Planbureau doen ze dat. En ontdekken wat ze de Frieske paradox nemen. Een rare zinstelling. Het welvaartsniveau is in Friesland lager als gemiddeld, maar het geluksniveau is hoger. Die paradox, die zinstelling, is nieuwsgierig. Want ergens, daar zit de verjouwing met al die naaie regels en plannen van oerheden die het op dit stuitoeris heen uitgestoord worden. Als het gaat om de grootste plannen voor de toekomst, dan zie je toch dat er experts zijn of politici die de plannen formuleren, die heel erg ambitieus zijn, die heel erg ergens in de einderen liggen. Terwijl als je dus deze tour loopt, dan besef je, het ligt niet in het einde, het ligt hier in het hier en nu. Ligt het. En juist daar heeft onze regio iets te bieden. Marijn Mollema is programmaleider bij het Fries Sociaal Planbureau en bijzonder hoogleraar regionale vitaliteit en dynamiek. Zijn wetenschappelijke ziektocht rent zuiver over dezelfde paden als deze theatrale gelokskuier. Mooi. Heel mooi. Ik denk dus dat het inderdaad in dat programmatische van deze tour zit. Dat jullie daar nu mee komen, op dit moment. En het woord corona valt ook af en toe. Hè, van dat geluk dus niet zit in dingen die van boven komen of van opzij, maar dat het eigenlijk hier en nu zit. Ja, precies. Ja, het zijn de alledaagse dingen die het toch eigenlijk heel erg fijn maken. En mensen zijn ook door de boerderij gelopen, door de leegstaande stal. Ja. En dat raakt heel veel mensen. Dat is ook iets nostalgisch natuurlijk, dat iets er niet meer is. Die doet het ook wel. En die ook wel dus een keer niks om. Als ze sterker breekkoord. Dat zou wij kennen. Ik zei eens voor net dat het warm deel is. Maar hier is zoveel minder als doe. Toen wij jong waren, dan waren je 2 muziekkorpsen. En later door de kamer nog een bij. Toen waren er 3. Ben er net meer. Net hier meer. Er waren 3 zangkoren. Ben er net meer. Als dat wat er net meer is. En het liedse denkjes uit de duistere lippen binnen, die dus gelukkig maatje, waarom binnen wie daar zo benauwd dat geluk kwijt te raadjen? Daar is toch geen reden voor? Ja, maar zo werkt het net, zei het hoogleraar Mollema. Dat komt omdat we zelf in de vorige eeuw zelf het stuur uit onze eigen regio uit handen hebben. En dat droeg het gevoel dat we de grip kwijt binnen. Dat de dingen nu zo komen, in steeds van dat we zelf bepalen wat er gebeurt. Nou, in de naoorlogse periode was het vooruitgangsgeloof heel sterk. De behoefte aan modernisering, een moderniseringsverhaal. Het was een verhaal wat we hier niet zelf bedacht hebben. Wat voornamelijk ook van buitenaf over ons is afgekondigd. En waar we natuurlijk wel heel hard aan meegedaan hebben. Ik wil
daarmee niet zeggen dat allemaal verspilde moeite is geweest. Ik denk dat dat ons heel veel gebracht heeft. Ons ook heel veel welvaart en welzijn heeft gebracht. Maar het is een ontwikkeling die ons eigenlijk van buitenaf is opgelegd? Ja, wij waren uitvoerders. Wij waren uitvoerders. Dat ze in de stad oorsleven en tinkers op het platteland is geen nijs. Maar wat wel nij liekt is de weerstonden op het platteland. Zien alles wat roende staat, loddelijke politiek en media is. En zeker als dat hem ik nog mooi us bemoeien wil. Dan kun je makkelijk de schuld delezen bij social media of populisten. Maar je kan ook wat verder ziekje. En dat docht filosoof Hans-Peter Benschop. Benschop denkt na over de toekomst en ontwikkelt er visies voor. Hij weet dat de mensen op het platteland best wel vooruit willen, maar dan net op de manier die bestuurders en wetenschappers verregen hebben. Het verschil zit hem vooral in de waardering van wat er nou al is. Kijk, datgene wat wij nu doen, ons dagelijks leven, datgene waar de mensen in het landelijk gebied mee bezig zijn, of dat nou landbouw is of andere dingen, dat komt niet voor niks. Dat is een manier van leven geweest en een manier van produceren en een manier van wonen die in de loop der tijd ontstaan is en die evolutionair het goed gedaan heeft, want anders was het weg geweest. Dus datgene wat er is, dat is eigenlijk datgene wat er is, datgene wat bestaat, is allemaal overlevers. Dat zijn die hebben de evolutie overleefd. En dus daar zit eigenlijk altijd een soort conservatisme in het dagelijks leven. Dat conservatisme, dat wat goed is behouden willen, dat jouwt een oorbesef van tijd. Vooral op het platteland leven je mensen in herhalingen. Op het ritme van de dag, de weken, de seizoenen. En dat jouwt een vertrouwd gevoel. Je staat op, je eet, je werkt, je brengt de kinderen naar school. En dat zijn allemaal dagelijks terugkerende fenomenen. Dus eigenlijk is de tijd daar een soort van circulair. Er zit in de dag een circulariteit. Er zit in de maanden, in de seizoenen zit circulariteit. En er zijn een heleboel dingen die constant terugkomen qua activiteiten. Dus zorg, of het nou voor mensen of voor dieren of voor kinderen is, elke dag hetzelfde hoor. Ze moeten allemaal elke dag eten. En ik heb het gevoel dat dat beleid en gewoon het dagelijks leven daarin echt verschillen. Dat ze een ander tijdsbesef hebben. In die zin van, er is een lineair tijdsbesef, lange termijn. Bestuurders leven in vaak hele lange termijn planningen. Met beleidsdoelstellingen die tot in 2050 gaan. En die ontwikkelen daar allerlei plannen voor. Die vaak ook jaren duren. En het lineair tijdsbesef van een beleidsmaker of van een wetenschapper betekent, begrijp ik dat goed, dat hij zegt van het is nu 2020 en ik leg een lijn naar 2050 en ik zie dat er gaat gebeuren of moet gebeuren. Ja, en dat is het belangrijke. Ik zie dat dit moet gebeuren en de beleidsmedewerker of de politicus ik zou geen agressie willen noemen, maar hij interveneert in een leven met een ander tijdsbesef. En ik denk dat onvoldoende onderkend wordt. Dat je daarmee ingrijpt in het leven van anderen. Dat allerlei ongewenste reacties zal oproepen. Hè? Van verdriet of boosheid of een soort van uit de relatie gaan. Zal ik maar zeggen. Verzet. Verzet. Maar misschien ook nog wel verzet door gewoon het complete negeren van de realiteit. De eerste autocross van Blijen wie illegaal. 3 lijn binnen ze ermee ophouden vanwege al je naaie regels dat ze net meer onvol dwang kon. Heel prettig zijn, dat is onmogelijk. Nou, dan moeten ze nog wat je nu zeggen hier in Blijen, en dan doen we dat. En zij dat wat hem zien. En zij waren dat stadion zo'n groter. En dat was zonder vergunningen en niks. En dat was gewoon op een stukje loon. Geen intrede, niks. Dat je hier wel. Het professionaliseert steeds meer. En wij waren direct voor. En dat is nog zonder licentierijdenkoers en dat soort dingen. Dus iedereen kon gewoon vrij inschrijven. En dat was het idee een beetje. Dat het een beetje voor de gewone man nog te betalen is. Ja, wanneer is het opgehouden?
Zijn geen goed 2-3 jaar in, denk ik. Waarom? Ja. Waarom? Nou, eigenlijk toch alle regels. Nou, ja, zoals ik zei, het had op 15 jaar het worden. En nou, ja, dan ben je ook wat ouder. Sommigen die zijn wat meer apen en beren. Als je 15 jaar jonger bent, dan ben je ze bang ook nog net. En de hoeden ook nog net zo vol. Dus dat die wel een beetje de reden. Het leven op het platteland rint net alleen nog neven zijn oren klok. Nee, ik oren loonkaart, zei de filosoof. Om complexe problemen in de macht te krijgen, verpatten wetenschappers en bestuurders die kaart in losse onderwerpen en begrippen. En zo zucht die verhaal van een burger er helemaal net uit. In die zin verhaal rint alles terug elkaar. Een geleefde werkelijkheid is wanneer je als mens in je tuintje zit. Je denkt na over de school van je kinderen. Je maakt je zorgen over je werk, want je hebt nog een deadline. Je ziet de rozenstruik die geknipt moeten worden. Je groet de buurman waarvan je weet dat hij een zieke vrouw heeft. Daar zitten een heleboel dingen, spelen daar doorheen. Dat is een hele volle werkelijkheid. En die volle werkelijkheid is een andere dan die eendimensionale wereld van de wetenschapper. Ik wil geen moment een wetenschapsscepticus zijn. Hè? Dus al die vraagstukken, al die mensen die zeggen van klimaat is maar een mening, klimaatverandering is maar een mening, daar ben ik het echt niet mee eens. Maar tegelijkertijd moet je je wel realiseren dat op het moment dat je om klimaatverandering tegen te gaan of om de natuur de natuurkwaliteit te verbeteren, als je dan actie wil van diegene die leeft in die wereld, dat een hele volle wereld is. En dat dus een andere wereld is dan die jij als wetenschapper hebt geanalyseerd en als beleidsmedewerker hebt gereguleerd. En die spanning tussen die eendimensionale wereld van de wetenschapsbureaucratie, zal ik maar zeggen, dus van wetenschap en beleid enerzijds, en anderzijds de volle werkelijkheid, die spanning, daar zie je dat zie je nu gebeuren in de werkelijkheid. En dan zie je mensen boos worden, afhaken, bang worden. Dat klopt wat Benschop zei. Maar in Blijen binnen ze net lulk of benauwd, maar regel je ze haar toekomst zelf. En vreeg je de NAM, die al hier een gas onder het dorp zoekt, om mij te betalen aan glasvezel, vlug internet. Wat heb je nodig als je een gebied hebt net volle mensen winnen? Dat is een goede bereikbaarheid aan dieken en glasvezel, liek het mij, want dan kun je een hele plotten. Er zit ik mogelijkheden, zeg maar, om je meer mensen hinnen te krijgen. Ja, nou ja, weet ik net dat ik daar heel blij van ben. Maar nee, gewoon dat het continu bloot. Een beetje uitbreiden, een beetje meer mensen maar best. Maar het hoeft echt net heel druk te worden. Want ja, het gaat echt zijn charme dat het net zo druk is hier. Hè? En misschien luidt derde opening in het begin van het nieuwe verhaal van het platteland. Net wacht je, maar zelfs bouwen aan die eigen droom, je eigen geluk. Meeske, do ziekest dien gelok. Omdat het hem school houdt in het onthoud. Omdat sto het die in het zin brengen kist. En het gelok die in het zin brengen kan. We zullen het zelf moeten verzinnen. En ja, ik geloof eerlijk gezegd niet meer in één stip op de horizon. Dat je een toekomstperspectief kunt schetsen waarin alles en iedereen zich gelukkig bij kan voelen. Ik geloof veel meer in verschillende stippen die dus veel ook in die zin decentraler meer in de regio zelf moeten gaan ontstaan. Vanuit je eigen kracht en vanuit je eigen potenties. En als je dat ontwikkelingsverhaal samen maakt, dan kan dat misschien nog wel enthousiasmerender en vooral ook inclusiever werken dan dat we dat eerst deden. Want in dat moderniseringsverhaal van weleer, van de naoorlogse periode, daar vielen natuurlijk ook heel veel mensen buiten de boot die zich niet herkend en erkend voelden.
redelijk al na de oorlog begon die mechanisatie op te komen. En iedereen die werkte bij een boer, nou ja, vooral in de 50er jaren, we kun je hem eigenlijk net meer broeken. En die kun alleen in Boetendijk, onder bats, of onder slaai, pjellen in de groenslaan, van Riesdam en die soort dingen. Ja, dat er net was weer, dan je ze alleen voortgaan, voor het matten. Maar er ben in die jaren verschrikkelijk volle mensen hier uit Blijen waar je emigreert. Ja, en dat gaat trouwens om 55 dagen. Want ik weet nog wel de jongen dat ik naast hier op squallen. Die ben in 55 verhuizen naar Canada. Ja. We begonnen deze aflevering met de vraag hoe houding de plattelonder aannemen moet. Maar nevens Benschop is de houding van de wetenschapper en de bestuurders meestal zo belangrijk. Voor mij is het belangrijk het grote verschil tussen inzicht en handelen. Handelen doe je in de werkelijkheid zoals die is. En handelen doe je dus nooit vanuit één perspectief. Want dan, zo zit de werkelijkheid niet in elkaar. Benschop komt met een mooi voorbeeld van een beeldhouwer. Hoe die aan het werk gaat. Een beeldhouwer die probeert een standbeeld te maken. En die heeft te maken met een stuk steen wat hij niet uit elkaar kan halen. Want dan maakt hij het stuk steen kapot. Het enige wat hij kan doen is aftasten met zijn gereedschap, met zijn vingers, waar die kan hakken. Waar hij zijn beitel kan zetten. En hij heeft wel een beeld van wat hij wil maken, maar hij zal dat beeld moeten bijstellen op het moment dat de steen het niet toelaat. Want er kunnen aders in de steen zitten waar je op het moment dat je daar je gereedschap zet, het allemaal uit elkaar valt. Dus het is veel meer tastend. Die tastende benadering, daar zouden we denk ik veel van kunnen leren als het over de maatschappij gaat. Het fijne van een dergelijke van verbeeldingskracht en van beelden is dat dat ook mooie beelden kunnen zijn. Droombeelden. En op dit ogenblik wordt het landelijk gebied heel vaak geconfronteerd met angstbeelden. Natuur gaat achteruit, krimp, economie gaat slecht. Dus met angstbeelden krijg je mensen niet in beweging. Met droombeelden wel. Dat is leuk. Die wil je hebben. Het tweede is, je zal ook moeten doen. En dan niet doen in de zin van wetenschappelijk, van ik weet wat ik moet doen. Want die maatschappij zit zo en zo in elkaar. Dus als ik dit doe, dan gebeurt er dat. Maar tastend. Als die beeldhouwer. Als die beeldhouwer. En dan overom naar Blijen. En een dream die uitkomt. Ik ben geboren onder Sediek vroeger, ja. Ja. Hier vlakbij. Oké. Dus dat was eigenlijk mijn boterstuin hier. Dus we waren hier eigenlijk altijd te vissen in. Mijn vader die werkte dan bij de loonwinningswerken. Dus ja, daar wie ik dan ik wel eens heen. En dat had ik zelf ook nog die later. Toen ik wat ouder was. Dus eigenlijk is dat hele gebied door de mensen makken. Vroeger weer de boeren al met die loonwinning aan de gang. En dan in de tijd dat ze net vol op de loon binnen dwan hier, dan zetten ze de arbeiders boetendijk in om loon aan te winnen. En alle loon wat erbij kwam, dat wie dan die eigendom. Dat kost weer gas of heli of vee op weidsie. Dus, en later toen had het Rijk dat overgenomen. En toen is het op grote schaal gegaan, dus toen is het volle hudder gegaan. Dus nu had ze eigenlijk een heel groot kweldergebied hier. Dus net alle mensen willen dit graag. Net alle mensen die rennen staan tot sliek en tot de slenken. Dus een mooi plakje maken. Dat de mensen dat beleven kunnen. Het bootje is altijd heel erg, dus dat is ik net handig. Nee, maar... Maar hier zie je dan een soort bovenoverzicht van het terp. Vind het wel een beetje een amfitheater of zo? Nou, dat is ook wel wat het idee. Dat je eigenlijk als dorp bijvoorbeeld een keer een picknick houden kan of zo, of een bijeenkomst geven. Je moet eigenlijk een naaie slinger aan het dorpje aan, zeg maar. Ja, dat klopt, ja. Zodat heel veel mensen uit het dorp, die komen ook net achter dik. En dat je die dan zei, dan komen ze jou om Boetendijk te komen.
Wij voor hier al mijn groep uit het dorp, hebben hier even West. Ja, de lietse ben je wat ombouwd hier bij de Riesendamkes. Morgen hebben we Hansje Vierde West. Gewoon die ben daar op het green bleun. Nou, zo hadden de meesten, maar een heel groot deel van het dorp hebben hier een mooie beleving gewoon. Wij hebben best wel een grote jeugd die direct blijven wel in het gebied. Misschien hebben we hier wat mooi zien dat er in de toekomst toch nog wat meer kans is voor de jeugd om hier een plekje te houden en te winnen te blijven. Het is geen dorp zonder toekomst. Nee, ik vind van net. Zolang dat er nog mensen wenjen en zolang dat er nog saamhorigheid is in een dorp en mensen willen ergens voor gaan, dan denk ik dat het geen krimp is, nee. Ik geloof inderdaad dat we dat van binnenuit moeten doen. Aan moeten sluiten bij de cultuur en bij de historische gegroeide potenties van een gebied. Meer zelfbewuster zijn van de kwaliteiten die je hebt. En dat ook weten te verwoorden op een overtuigende manier. Zodat we de aansluiting vinden bij datgene wat er om ons heen gebeurt. Maar ook om het in een groter perspectief te plaatsen. En als ons dat lukt, dan geloof ik dat best heel inspirerend kan werken. Je voortgevloeid voelen uit de grillen van de kosmos. Dat die opgeen vielst in een grutter geheel. Dat ik mezelf hing je viel aan de elastieken van de tijd. Tijd. Het vergeten van tijd. Oren keer pakken we ons landschap erbij. Dat het er net al je lieke goed mee gaat, dat weten we. Maar wat zou dat over hoe het met jezelf gaat? Is er een verband te lezen tussen de kwaliteit van je eigen leven en de kwaliteit van het landschap? Het feit dat je daar onderdeel van uitmaakt, dat kun je natuurlijk ook wel heel pessimistisch bekijken. Ja, maar mijn tijdstukje is maar zo klein. Dat is maar helemaal de vraag. Er is natuurlijk prachtige poëzie geschreven. Dat op het moment dat je daarin opgaat, dan treedt de tijdloosheid op. Dan is jouw leven niet beperkt tot zoveel jaar. Maar dan maak je op dat moment onderdeel uit van een groter geheel, een groter landschap. Maar dan besef je ook hoe al die processen gaan en daar ga je in op. En dan is dat gevoel is eigenlijk heel erg belangrijk om die verbinding met dat landschap weer te krijgen. Want dat wordt een onderdeel van jou.